Hallo vrienden en welkom bij Ik ben Dolop. We zijn weer terug. Ik wil even iedereen bedanken voor de fijne reacties. Echt heel fijn om te horen. En we gaan even kijken wat de energie is, want ik heb natuurlijk niet zo lang. Waarschijnlijk kan het niet zo lang duren als normaal. Want het kost heel veel inspanning. We gaan even kijken wat de energie is. En we beginnen met het schuldersdek. Dat is van dit dek. Energie-universum, wat is de energie op dit moment? En we hebben de roe en de zweep. Kaart nummer 11. We hebben de zon breekt door. We hebben klavertje 4. Ik wil graag een kaartje van het zigeunerdek. Dat is van dit dek. We hebben armoede. We hebben de weduwnaar, of de weduwe. En we hebben de geliefde. Ik wil ook graag een kaartje van wijsheid van het orakel universum. Dat is van dit dek. We hebben in cirkels ronddraaien. Nog een kaart universum. We hebben eenzaam en we hebben blij en gelukkig. En dan die er middenin. Eerste kaart die we hebben is de roe en de zweep. En de roe en de zweep is een kaart van... als je niet luistert naar de universe, dan zijn er cyclus en die gaan zich herhalen. Dat is de roe en de zweep. Dus waar ik zeg, je moet heel goed luisteren naar je intuïtie om bepaalde stappen te maken in je leven, op je levensweg. En als je zegt, nou ja, ik heb daar nou eigenlijk niet zo zin in, dan gaat die cyclus zich nog een keer herhalen. Dan komt hij nog een keer terug op je weg. Via een ander moment. We gaan de kaart voor de roe en de zweep universum. En dat doen we even met het gewone tarotdek. We hebben de waarheid. Dus het is gewoon als je het niet uitvoert, als je zegt nou ik weiger dit nu, dan komt diezelfde cyclus nog een keer terug op je weg. Totdat je het wel doet. Want je hebt hier de zon breekt door. Een verandering die gaat er plaatsvinden. We gaan voor de zon breekt door nu, hè. En de waarheid. De waarheid die aan het licht komt. Je hebt de 8 van zwaarden. Dat is wel heel veel. Te veel kaarten in universum. Je hebt de 5 van munten en de 6 van zwaarden. Voor de zon breekt door. En dit is heel mooie energie. Dit wil zeggen, je hebt blindelings vertrouwen in de universe. Dus de universe die heeft je iets aangegeven op je weg.
En dat volg je blindelings op. Je ziet hier een vrouw die loopt hier tussen de zwaarden door en ze is geblinddoekt. Voor die nieuwe weg die je bewandelt in je leven. Want je hebt ook de 6 van zwaarden. Een nieuwe richting opgaan in je leven. Je ziet die 3 mensen in het bootje, dan ben jij je innerlijk zelf in de universe. De universe zit hier aan het roer. En je hebt dus blindelings vertrouwen op de universe dat hij je naar de juiste plek brengt voor jou. Want de waarheid, die brengt jou naar de waarheid toe. En je hebt de 5 van munt. Je hebt heel veel meegemaakt. Je hebt heel veel meegemaakt in je leven. Je ziet die mensen die lopen op sokken door de sneeuw. Dat is het ervaren, het voelen. Dus je hebt heel veel dingen gevoeld, ervaren in je leven. En je laat je nu meevoeren door de universe naar een nieuwe plek. Wat voor jou de beste plek is. Want je hebt hier het klavertje 4. Het geluk. Dat is een heel mooie kaart. Je ziet hier klavertje 4 met 4 bloemen. En 4 bloemen, dat wil zeggen je fundering. Je staat dus nu op een hele gelukkige fundering, in die volle kracht. Waar de universe je naartoe brengt. En dat is ook weer een 6. En het is een 2. En een 2 is dat je een keuze maakt. Een hele duidelijke keuze maakt voor jezelf. We staan de kaart voor het geluk-universum. En je hebt hier de 3 van zwaarden. Een omgekeerde uitvoering. En de omgekeerde uitvoering van de 3 van zwaarden is puur geluk. Je straalt aan alle kanten. Het oude is helemaal voorbij. Het is allemaal pure liefde, geluk waar je nu in staat, wat er in je leven komt. En je hebt de koning van de munt. Nee, de koning van de munt is iemand die alles bezit en hele goede investeringen heeft gedaan in het verleden. Je ziet hem hier ook zitten, hij heeft alles. Omdat hij heel goed geluisterd heeft naar zijn intuïtie. Hele succesvolle energie. Want je hebt hier armoede. Je hebt armoede gekend in je leven. Maar je ziet hier, en dat is heel mooi afgebeeld, je ziet hier armoede, je ziet hier een tafeltje met wat geld, en er zit hier een spiegel aan de muur. En dat is zo belangrijk, een spiegel. Je doet aan zelfreflectie. En zodra jij gaat doen aan zelfreflectie, verandert je hele leven. Dan ga je inzien wat je wel en niet moet doen in je leven. Dan ga je dus allerlei dingen doen die ga je nooit meer doen. Want je hebt hier de roerende zweep. Kaart nummer 41, of 11. Op je levenspad zijn. De juiste keuzes maken. Een hele mooie energie. We gaan elkaar voor armoede-universum. En je hebt de 7 van zwaarden. En de 7 van zwaarden is ook wel de dief in de nacht. En dat wil je zeggen, misschien is je geld gestolen. Misschien heeft iemand geld voor jou gestolen. De dief in de nacht. Heel snel. Daardoor is er armoede ingetreden. Dus een hele snelle verandering die er plaatsvindt in je leven. Staan ik uit voor de armoede en de 7 van zwaarden in je en de koning van de munt. Je hebt de 9 van zwaarden, de 7 van munten en rechtvaardigheid. En dat is ergens wakker van liggen. Je ziet hier een persoon die ligt hier in bed en die kan niet slapen. Dat wil zeggen, ja, misschien heb je financiële problemen en je komt er maar niet uit. Hou daar vol vertrouwen in. De universe brengt je naar een plek toe waar die overvloed naar je toe komt. Waar die totale verandering gaat plaatsvinden. Want je hebt hier de 7 van munten. Het investeren. Je ziet hier een boer en die is in zijn tuin bezig. En elk zaadje wat hij plant in zijn tuin, daar geeft hij heel veel liefde en heel veel aandacht aan. Daarom groeit het zo goed, daarom wordt het zo mooi. Ja, hij staat hier vol in de zon, hij is het aan het bekijken, hij geeft er heel veel liefde en heel veel aandacht aan. En je hebt rechtvaardigheid. Rechtvaardigheid komt er in je leven. Alles wordt afgewogen. Je ziet hier een man zitten, hij heeft een zwaard in zijn hand, hij heeft een weegschaal in zijn hand. Hij weegt dus alles af wat er in zijn leven komt. Hele mooie energie. Want je hebt hier de weduwe.
Verklaarde kaart voor de weduwe-universum en rechtvaardigheid. En de weduwe is in kaart nummer 23, is een 5. Dus er gaat weer een verandering plaatsvinden in je leven. Een hele succesvolle energie wat hieruit komt. Want je hebt de 9 van munten en de koningin van de zwaarden. Een hele duidelijke keuze maken ergens in. Een hele heldere keuze. De koningin van de zwaarden. Dus er zit je ook weer met dat zwaard omhoog. Je maakt dus een hele rechtvaardige keuze in je leven. En je hebt de 9 van munten. En weer zie je die man in zijn eigen tuin staan. Maar nu heeft hij hele mooie kleren aan. Je ziet al die pentacles op de achtergrond en hij heeft hier een vogel in zijn hand. Dat wil zeggen, je luistert naar je intuïtie, naar dat kleine zachte stemmetje in jou. En doordat je luistert naar je intuïtie, maak je de beste keuzes in je leven. En komt er allemaal welvaart en succes in je leven. Is alles aan het omdraaien. Want je maakt hele duidelijke keuzes voor jezelf. Want je hebt hier de geliefde. De liefde. Hè? Dus de liefde die opnieuw in je leven komt. De geliefde. Je ziet dat hart erbij met 2 verschillende rood. Er zijn dus 2 verschillende liefdes die bij elkaar komen in die pure kracht. Kaart nummer 21. Dus weer in die 3. In die 3-eenheid. In die pure liefde staan met jezelf. Verklaar een kaart voor de geliefde universum. En je hebt de 3 van bekers. Het is tijd om feest te vieren. Om lol te maken, om zier te maken. Nog een kaartje universum voor de geliefde. En de 3 van bekers. En je hebt de 7 van bekers. En je krijgt een nieuwe beker aangeboden van de universe. En de 3 van bekers en de 7 van bekers is de 10 van bekers. Overvloed. Allemaal overvloed wat er naar je toe komt. Hele succesvolle energie. En je krijgt dus een nieuwe beker aangeboden van de universe. Een liefdesbeker. Een beker van de liefde. Want je hebt hier een cirkels ronddraaien. En een cirkels ronddraaien is dat je elke keer dezelfde dingen meemaakt. En dat je elke keer dezelfde dingen ervaart. Dus het is heel belangrijk dat je volledig overgeeft aan de universe. Dat de universe je aan de hand neemt en je leidt op je weg. We gaan de kaart voor de cirkels ronddraaien in het universum. De kaart nummer 25 is een 7. Het geluksnummer van de universe. We hebben al dat klavertje 4 erbij. We gaan de kaart voor de een cirkels ronddraaien. En je hebt de 3 van munt. Werken vanuit de 3-eenheid. Jij, je innerlijk zelf en de universe. Hele krachtige energie. Dus die cirkel wordt verbroken omdat je gaat samenwerken met de universe. In die 3-eenheid. Want je hebt hier eenzaam. En deze kaart is een nummer 5. En die 5, dus weer die verandering. Allemaal verandering wat er naar je toe komt. En die eenzaamheid die gaat volledig ophouden in je leven. Je ziet hier een vrouw die zit alleen op het nest. Ze zit hier op een vogelnest. En die eenzaamheid gaat ophouden in je leven. Want je bent nooit meer alleen. Zodra je in die 3-eenheid staat met de universe, dan sta je in die volle kracht. Dan ben je nooit meer alleen, waar je ook bent. Want je hebt hier de keizerin. De keizerin is zo'n positieve energie, zo'n krachtige energie. Met de keizerin wordt alles nieuw. Dus alles is nieuw aan het worden in je leven. Totale verandering, want je werkt niet vanuit de 3-eenheid, vanuit die pure liefde. Die eenzaamheid gaat volledig ophouden in je leven. Want dan gaat een geliefd persoon ontstaan in je leven. Die wordt naar je toe gebracht. Door de universe. Want je hebt hier de 10 van munt. Je ziet hier een man en een vrouw. Vol in de liefde. Je ziet die kinderen aan het spelen. Je ziet die dieren op deze kaart. Het is allemaal overvloed. Welvaart. Hele mooie energie. Het is ook wel een kaart dat je met iemand gaat trouwen. Dat je een verbinding aangaat met iemand. In de volle liefde. Want je hebt hier alles. Je ziet hier ook oudere mensen erbij. Dus oudere mensen zoals een vader of een moeder.
die al op leeftijd zijn, maar die allemaal erbij betrokken worden bij dat grote succes waar je in staat. In die pure kracht. Want alles is nieuw aan het worden in je leven. Want je hebt die blij en gelukkig. Je ziet hier een vrouw en ze staat hier op de ei van de wijsheid. En ze heeft de sleutel. Ze staat hier en ze heeft die sleutel in de hand. Je staat dus in die pure kracht. Je bent blij en gelukkig. Want je hebt de sleutel gevonden naar je hart. Kaart nummer 26 is een 8. Het infinity teken. Het één zijn met jezelf. Prachtige energie. Blij en gelukkig. Verklaar de kaart voor blij en gelukkig universum. En je hebt gematigd de balanskaart. Er is weer balans in je leven. Je staat in het volle balans. Je staat met één voet in het water, met één voet op het land. Je bent een engel, je bent ook gelijk een vlinder. Je staat in die pure kracht. Je gaat nu heel makkelijk door alles heen. Want er is nu balans in je leven. Je staat in die pure kracht. Nog een kaartje universum. Voor die nieuwe toekomst. En dat doen we even met het Secret Forest. En je hebt transformatie. Je hebt de engel. Je hebt miracles. En je hebt succes. Wauw, wat een topenergie hier. Wat een topenergie. Ik zal het even ervoor houden, want ik kan dit woord niet uitspreken. Perfection. Perfection. Het ziet er zo mooi uit. Zo'n prachtige energie. En de kaart nummer 30 is een 3. In die 3-eenheid. In die volle liefde staan. Je hebt een transformatie meegemaakt in je leven. Alles is aan het veranderen in je leven. Een miracle is aan het ontstaan. Je staat in het succes. We gaan de kaart voor de transformatie in universum. Dat doen we even met de nalatenschap in universum. En je hebt de koning van de bekers en na het licht. Ik was ook bijna na het licht. Scheelt niet veel. Dus er wordt iets naar het licht gebracht. Een transformatie in je leven. Totale verandering. Want je hebt de koning van de bekers. En de koning van de bekers is iemand die zijn emoties volledig onder controle heeft. Zo'n mooie energie. Hele krachtige energie. Je hebt heel veel liefde in jezelf gestoken. Want je bent hier die engel. Totale verandering die er plaatsvindt in je leven. Dan ga ik voor de engel in je universum. En je hebt de dood. De dood is in je leven gekomen. Totale transformatie is de dood. De dood is dat je opstaat. Dat je een totale verandering meemaakt. Dat je omdraait van links naar rechts. Dat je dingen inziet. Dingen totaal verandert in je leven. Want de dood is een van de allermooiste kaarten van allemaal. Want iets houdt volledig op. Iets is totaal veranderd. Want je hebt hier miracles. Er komen allemaal miracles in je leven. Want je zit hier die vlinder bij die waterval. Al die emoties die je los hebt gelaten. Er komen er allemaal miracles in je leven. En je hebt hier de 2 van staven. Een keuze maken in je leven. Een hele belangrijke keuze maken in je leven. Je ziet die 2 staven, 2 boksen en de sleutel. Een hele belangrijke energie. En je hebt hier de ridder van de munt. Op een kruispunt staan in je leven. Een hele goede beslissing maken in je leven. Want de 2 van staven is een keuze maken. Het is een hele belangrijke beslissing die je gaat maken. In de liefde. Want je hebt hier de lovers. De pure kracht. De miracle.
het miracle wat gaat ontstaan in je leven. Want je krijgt het van de universe. De universe brengt het naar je toe. Die geliefde persoon. Die persoon waar je helemaal blij van wordt. Waar je succes van overstroomt. Ik heb ook een paar mensen in mijn leven. En als ik bij die mensen ben, dan bloei ik helemaal op van binnen. Dan ga ik helemaal stralen. Dat is zo mooi. Dat zijn een soort soulmates waar je dan mee bent. Hele mooie energie. En je hebt hier succes. Er komt succes in je leven. Dat welverdiende succes. Want de waarheid is aan het licht gekomen. Je hebt iets verslagen in je leven. Je hebt een overwinning behaald. Je hebt gedaan aan die zelfreflectie. Je bent uit die cirkel gestapt. Je bent nooit meer alleen. Je bent nooit meer eenzaam. Het grote succes, de grootste transformatie in je leven heeft plaatsgevonden. Want iets is naar het licht gebracht. De dood is in je leven gekomen. Want je hebt hier de toren. Je bent in een flits geraakt. Die toren is in een flits geraakt. In een flits is je hele leven veranderd. Je staat in dat grote succes. Want je is geraakt door de universe. Want je hebt hier de 5 van staven en de keizer. Wat een krachtige energie. De keizer. En de keizer is iemand die alles kan, die alles tot zijn beschikking heeft, iets heel moois te maken. En de 5 van staven is het doen. Dus je doet het. Je maakt die keuzes voor jezelf. Je staat in de kracht van de waarheid. De waarheid is aan het licht gekomen. En in een flits is je hele leven veranderd. In een flits ben je geraakt door de universe. In een flits is alles in een groot succes veranderd. Want jij bent het grote succes. Je staat in de kracht van de universe. In die pure liefde. Mensen, bedankt voor het kijken. Maak er een mooie dag van. Blijf aan jezelf werken. En vergeet niet, de liefde komt uit jou.